Schengen met Misselijke Poeten. Sorry, je moet nog buigen. Klopt, ja. Buigen. Dames en heren, Frits van Pol, staat er. Frits, wie is het, Frits? Goed. Heb je het mutsje nog gevonden? Ja. Ja, dat is niet Frits, hè. Is Bob Vullers. Ik roep hier even vlot uw naam en steek je even uw handje op dat ze weten we hebben gezien. Tom Kriens. Wat zijn dat, Tom? Daar. Bob Vullers hebben we al gehad. Michiel Vermeulen. Daan Klaassen. Sjors van der Leden, het heerlijk misselijk poet en zijn best. Is er altijd zo vervelend, kindje? Weet niet. Kent ze hem niet? Niet zo goed. Ja, dat kan hem helemaal niet zo goed. Koen Bakkes. Waar staat Koen? Achterin. Sander Verhooy. Die met die zwarte haar. Jan Valent. En Moot Jansen. Maar Moot, ik ken dich. En du bent hartstikke blond. Heb zich de haren geverfd. Nee. Nu is hij zwart. Ik heb een prugel. Het heeft een pruik op. Maar,
En wacht even, want volgens mij dus toen eens nog wat in de jury zit, of niet? Zullen we die dan even vragen? Chantal, is deze het klein? Prachtig. Prachtig, ja. Ja, ik ben er eigenlijk helemaal stil van. Het is echt de allereerste keer volgens mij in de historie van de Playback Show dat Schengen en Gang werd nagedaan. Ja, nou 11 jaar. Ik vind het schoon. Luister, wij hebben al op een website geschreven, ik weet niet of je dat gezien hebt. Ah, hebben ze wel gezien? Wij hebben namelijk al gezegd van, als wij nu carnavalsdinsdag als laatste optreden hebben bij Brils, daarna gaan ze gewoon door als Schengen en Gang. Dus dan hebben ze bij Brils voor dat jaar erop ook weer gaan in de zaal staan. Toch jongens? Goed zo, dus carnavalsdinsdag 2013 hebben we opgegeten. Ja? Schrijf vast op een agenda. 200 publiek in, dames en heren. Groot applaus voor Schengen en Gang. 2 maal, want ik heb niet gedicht. En dan gaan we hier even een krij opruimen.